Ik wil graag deze aflevering beginnen, maar iets houdt mij tegen. Oh nee! Kijk, kijk, nu heb je conflict en drama. Snap je een beetje wat ik bedoel? Welkom bij Nerdland. De vraag, wat is een verhaal, hebben we al eerder aangekaart in Nerdland. Waar we toen uitkwamen, was dat een verhaal min of meer een serie gestructureerde gebeurtenissen is die ergens begint en ergens eindigt. Want je begint ergens aan het vertellen en hopelijk hou je ook nog een keer op. Deze gedachte is niet nieuw. Aristoteles vertaalde duizenden jaren geleden deze gedachte al naar het idee dat een toneelstuk een begin, een midden en een einde moet hebben. Iets wat later de drie-actenstructuur is genoemd. Dat is inherent waar en dit is ook door meerdere mensen later verder uitgewerkt. Zo hebben we het al heel vaak gehad over de Hero's Journey. Ik zal niet weer in heel veel detail op ingaan, maar dit is min of meer een routebeschrijving om van je begin naar je einde te komen. En in dit geval vallen die twee dan ook weer samen. Maar ook al zijn er zat slechte Hollywood-producenten die anders beweren, de Hero's Journey is geen alomvattende structuur die alle verhalen ooit bepaalt. Zo had je in de 19e eeuw de Duitser Gustav Freytag, die de structuur van Aristoteles een beetje rommelig vond. Dat je verhalen een begin, een midden en een einde heeft, logisch, maar midden is wel een beetje erg simplistisch. Dus kwam hij met de vijf-actenstructuur. 1. De expositie of inleiding. 2. De rising action, waarin de spanning langzaam opbouwt. 3. De climax, waarin de drama op zijn spannendst is. 4. De falling action, waarin een winnaar duidelijk zichtbaar is. En tenslotte 5. Het denouement, waarin een nieuwe status quo wordt bereikt. Hierdoor is nog steeds een duidelijk midden, maar heeft dat midden wat meer definitie. Overigens een belangrijke kanttekening. Nog Aristoteles, nog Campbell, nog Freytag zagen hun structuur als een voorschrijvend iets, maar als een beschrijvend iets. Niemand van hen zei, dit is hoe je verhalen moet schrijven. Ze zeiden, dit is hoe verhalen werken. Ongeacht wat die eerder genoemde Hollywood-producenten zeggen. De vijf-actenstructuur van Freytag herken je bijvoorbeeld ook heel erg in het werk van Shakespeare. Ondertussen heb je ook nog een hoop mensen gehad die een vier-actenstructuur nodig vonden, of een acht-actenstructuur. Maar de 5-8-structuur is nog steeds wel een beetje de meest gangbare. Maar de structuren die ik net noemde, zijn voornamelijk gericht op plot, op de dingen die gebeuren. En hoewel plot een heel belangrijk onderdeel is van verhalen, is dat lang niet het enige. Het is namelijk ook nog knap lastig om een verhaal te schrijven, wat interessant is, zonder enige vorm van, en als je de afleveringstitel al hebt gelezen, weet je al wat ik nu ga zeggen, conflict. Ernest Sorkin, schrijver onder andere The West Wing en The Social Network, houdt in zijn werk altijd het volgende mantra aan. Intent en obstacle. Je hoofdpersoon wil iets, maar iets zit in de weg. En dan heb je conflict, dan heb je een verhaal. Ik wil naar de overkant van de weg lopen, dus loop ik naar de overkant van de weg, is niet heel interessant. Ik heb een doel, maar er zit niks in de weg. Maar stel je voor dat er een keer druk verkeer is, of dat er een draak midden op de weg zit. Dan hebben we wat. Ook conflict wordt gebruikt om verhaalvormen te definiëren. Er zijn heel veel combinaties en variaties mogelijk, maar het lijkt een consensus te zijn dat de volgende zevende de meest voorkomende zijn. We gebruiken trouwens steeds het woordje man, maar dat gaat over de mens, MV. Ten eerste is er man versus nature, waarin de hoofdpersoon moet strijden tegen de natuur. Dit kan een storm zijn, of een aardbeving, of een meteoriet, of een groep dieren. Denk aan Moby Dick, Robinson Crusoe, of de talloze rampenfilms zoals 2012, The Day of Tomorrow, Armageddon, ga zo maar door. Wat deze verhalen interessant maakt, is dat de kracht waar onze hoofdpersoon tegen moet vechten, volledig onpersoonlijk is. Er is niet mee te praten of te onderhandelen, wat een oerinstinctief conflict maakt. Ten tweede is er man versus man. De hoofdpersoon heeft een conflict met een tegenstander. Dit conflict kan moreel van aard zijn, maar ook religieus of sociaal-economisch of op basis van ras. Heel veel spookjes gaan hierover. Denk aan Sneeuwwitje. Koningin is jaloers op Sneeuwwitje en wil Sneeuwwitje dood hebben. Of Hans en Gietje. De heks wil Hans en Gietje opeten. Hans en Gietje hebben daar andere ideeën over. Ga zo maar door. Of in Hamilton, waar het conflict niet goed tegen kwaad is, maar het conflict is tussen orde en chaos als manier om maatschappelijke verandering teweeg te brengen. Het conflict functioneert hier vaak als vorm van debat. Het standpunt van het personage dat wint, heeft volgens het verhaal gelijk. Dit is wat mij betreft ook waar superheldenverhalen vaak de mist in gaan. Uiteindelijk wordt er gewonnen door de persoon die harder kan slaan, ongeacht wat de basis van het argument was. Ten derde hebben we man versus society. Hierin is hoofdpersoon een andere overtuiging dan zijn of haar directe omgeving en doet zijn best om voor zichzelf op te komen. 1984 en überhaupt heel veel dystopische fictie gaat hierover. Dat was Het Proces van Kafka. Dit conflict is te zien als een vorm van man versus man, alleen is het uitvergroot op een hele wereldbasis. Dan hebben we man versus machine of technology. De hoofdpersoon vecht tegen machines of kunstmatige intelligentie.
Sowieso iets wat de mens zelf heeft gebouwd. Denk aan de Terminator, Brave New World, The Matrix of Frankenstein. In bredere zin is het te zien als een conflict tegen de vooruitgang van de maatschappij. En een waarschuwing dat we niet moeten verder ontwikkelen alleen maar omdat het kan. Dan hebben we Man versus the Supernatural. Hier strijdt de hoofdpersoon tegen bovennatuurlijke krachten die hij niet helemaal begrijpt. Of wiens krachten vele malen sterker zijn dan die van haarzelf. Denk bijvoorbeeld aan heel veel horrorfilms, waarin het monster achter de hoofdpersonen aan blijft hobbelen, ongeacht hoeveel moeite ze doen om het te verslaan. Maar ook heel veel actiefilms of series als Supernatural. Dit conflict is uniek omdat de waarheidszin van de hoofdpersoon wordt aangetast. Ineens blijkt er van alles mogelijk waar de hoofdpersoon niks van wist. Man versus God. Vormen van dit conflict zijn onder de eerdere vormen te scharen. Denk aan Man versus Supernatural, wanneer we het hebben als God als bovennatuurlijke entiteit. Of Man versus Society, wanneer we het hebben over religie als kracht waartegen gestreden moet worden. Wat dit conflict uniek maakt, is wanneer we het hebben over God als het lot. Dan wordt hier vrije wil aan de kaak gesteld. En spelen self-fulfilling prophecies een rol. Deze categorie was vooral populair bij de Griekse tragedies. Denk aan Oedipus Rex of de Odyssee. En tenslotte hebben we man versus self. En dit is een intern conflict. Waarin emoties, gedachten, onzekerheid, tekortkomingen, geloofsovertuigingen enzovoort centraal staan. Dit soort conflict gaat over mensen die zichzelf overwinnen en op welke wijze. Overkomt de hoofdpersoon zijn of haar angst, een handicap of iets anders. Bekende voorbeelden hiervan zijn Sophie's Choice of Bridget Jones' Diary of Hamlet. Mijn eigen favoriete versie van dit conflict is wat ik het quit your bullshit verhaal noem. Want het verhaal draait om een hoofdpersoon die moet inzien dat het grootste probleem in zijn of haar leven zijn of haar eigen instelling is. Ik kan je hierin heel erg de film Edge of 17 aanraden. Sowieso kom je met dit conflict heel veel tienerfilms tegen, omdat dit conflict vaak gepaard gaat met opgroeien. Belangrijk om ook weer bij deze conflict te noemen, is dat het allemaal beschrijvend is en niet voorschrijvend. Verhalen kunnen bijvoorbeeld makkelijk meerdere vormen van deze conflicten in zich hebben. Kijk maar naar zombieverhalen. De zombies zijn bovennatuurlijk, want mensen horen niet uit de dood op te staan. En dat maakt het man versus supernatural. Tegelijkertijd gedragen die zombies zich als natuurkracht. Een hele grote kracht die onpersoonlijk is, maar waar je eigenlijk alleen maar voor kan vluchten. Dus man versus nature. En uiteindelijk zien we dat het daadwerkelijke drama van deze verhalen vaak neerkomt op de overlevers die met elkaar op de vuist gaan. Al niet letterlijk. Dus man versus man. Sowieso is conflict echt een basisingrediënt voor fictie. Want zonder een conflictresolutie voelt het eigenlijk allemaal een beetje onaf. Tot de volgende keer.